Heeg bezoek in Oenkerk komende snijn. Want tijdens de worship joen die het 1 keer in de maanden houden wordt in ProRegen, komt Dwight Dissels jongen. Een mooie opstekker van deze joen. En Marije Bolt en Jus Jeroen Bolt kunnen u een protte meer vertellen over hoe het een worship joen eruit zocht. Jus Jeroen, Marije, mooi dat je me in de studio langs komen kon. Een worship joen. Hoe zocht dat eruit en van waar ben sokke joen? Zo, ja, bedankt dat we mogen komen. De worshipavond is voor iedereen. Jong en oud. We hebben lekkere jonge muziek. Dat spreekt ook heel veel mensen aan. Een brede doelgroep spreekt het aan. En ja, meestal begint het om 7 uur. Worden 4-5 liederen gezongen. Met als hoofdpersoon natuurlijk ook Dwight Dissels die komt. Maar de basisband onder leiding van Jeroen Bruinsma is echt ook geweldig. Daarna hebben we een korte overdenking van Orlando Bottomley. Dan zijn er nog 3 mooie liederen. En we sluiten af met koffie en thee. En de meeste mensen blijven ook lekker hangen. Dus het is echt een mooie gelegenheid om na te praten. En nog even bij te praten over deze avond. Ja, want zorg je dat ook echt dien wordt? Dat mensen hebben behoefte aan haar om na te praten? Absoluut. Ja, er wordt heel veel nagesproken van wat ze ervan vonden. Maar ook elkaar ontmoeten. En hoe staat iedereen erin. En dat is ook heel belangrijk, vinden wij. Ja. En zorg je met een protte dezelfde mensen weer waarom komen? Ja, zeker. We zien bepaalde mensen ook gewoon uit ons dorp steeds weer terugkomen. Maar wat ons ook echt opvalt is dat heel veel mensen weer mensen meenemen. Het is echt een dienst of een avond om mensen mee te nemen. Mensen die misschien wel geïnteresseerd zijn in het christelijk geloof, maar al heel lang niet meer in de kerk komen. Het is een perfecte avond om te komen. Ja. We houden het ook niet in de kerk. We houden het in de ProRegen. Ja, en dat is natuurlijk een hele leuke zaal. Heel veel mensen hebben goede herinneringen aan deze zaal. Dus ja. En ProRegen, ik weet net heel goed hoe grut dat is. Kun je met horen morgen bij My Dwight Dissels? Maar we hopen dat het uitpuilt natuurlijk. Ja, daar gaan we voor. Ja, het wordt spannend. Maximaal 300 mensen. Dus het gaat vol worden. Ja. En de insteek van dit initiatief. Had het te krijgen mij dat kerken over het algemeen legerinnen, dat jeugd misschien net meer komt? Nou ja, misschien kan ik daar wel wat over vertellen. Tijdens het wandelen met de hond heb ik het op mijn hart gekregen om evenementen te organiseren op het Triwoorden. En sindsdien zijn we daarmee begonnen. Ja. En zorg je hem echt dat het nodig is? Of hem ziet van, dit is iets moois, dit willen wij gewoon doen? Ja, wat je ziet is eigenlijk, wij zijn zelf echt heel gepassioneerd. Jezus Christus in ons leven maakt echt het verschil. En dat geeft ons een blijdschap. En, dat zie je terug in ons gezin. En als wij dan in de 3 woorden kijken, dan zie je ook wel veel verdriet. Mensen die zoekende zijn. En als je dan zelf zo enthousiast bent, dan wil je dat ook delen. En ik denk dat dit echt een manier is voor ons om handen voeten te geven aan de manier van hoe wij dat willen delen. Ja, je maakt je echt het concreet in actief werk je met het geloof van de meesten, troch de meesten. Ja, en ik denk de ene die heeft als talent om goed eten te kunnen koken voor de buren. Om zo het christen zijn te verwoorden. Maar ik denk dat wij hebben een beetje organisatieskills gekregen van de Heer. En zodoende is dit zo gekomen, ja. Ja, want hoe lang doe je hem dit al? Het is het 2e seizoen. We zijn vorig jaar begonnen. We hebben een aantal evenementen georganiseerd ook op de Klinsen. Later in de ontmoetingskerk. En dit jaar hebben we echt samen besloten om de ProRegen te doen. Omdat het gewoon heel laagdrempelig is, vooral ook. Ja. En het is 1 keer in de maand. Is het altijd dit is dan de 3e snij, denk ik. Is het altijd of is het gewoon 1 keer in de maand en dan zien wanneer het lukt? Ja, dat laatste inderdaad. We proberen elke maand te doen. Zomerperiode, dan stoppen we even. Het is niet specifiek de derde week van de maand. Nee, dat niet. Dus ik zou zeggen, hou de social media in de gaten en dan kan je de datums ook zien. Ja, want dat is inderdaad ook een vraag. Waar kunnen mensen vinden waar en wanneer en wat er komen? Waar kunnen ze dat vinden? Goeie vraag. We hebben een Facebook en Instagram pagina. En daar staat eigenlijk alle informatie op. Ja, en hoe heet dat? 7 Days Worship. 7 Days Worship. Ja. Jim had natuurlijk al een beetje ervaring met de jong. Jim, verwacht je morgen wel een grote club meesken? Absoluut. We hopen het. Dus kom op tijd, want vol is vol. Nou ja, er kan altijd meer bij.
Ja, klopt. En is het een gratis tagong? Ja, zeker. Ja, we willen het laagdrempelig houden. En geen entreekosten. Koffie en thee gratis. Nou, Iedereen welkom. ja. Dat klinkt goed. En mijn zanger als Dwight Dissels en een goede band die het altijd erbij is, mag dat helemaal goed komen. Ik wil je bedanken voor je komst naar de studio. En een hele mooie jongtouweenske.